Ik heb wel last van mijn kont. Ja, last van je kont. Nou, laat maar zien. Ja. Welkom bij de Prankshow mensen, mijn naam is Calvijn en in deze serie neem ik bekende mensen in de maling door middel van een verschrikkelijke prank. En in deze aflevering is mijn slachtoffer... Stefan de Vries. Je kan hem kennen van zijn mega populaire YouTube kanaal en in het bijzonder zijn absolute carnavalskrakers. Stefan en ik hebben een verleden. Calvin en ik hebben natuurlijk een beetje een dingetje gehad. Vorig jaar maakten we namelijk 2 diss tracks over elkaar. Daar reageerden we vervolgens weer op. En net toen ik dacht dat het klaar was, besloot hij me te stalken. Oh, kut, ze zien de stickers, ze komen wel van de voorkant. En het voelt dus alsof ik hem nog even 1 keer terug moet pakken, zodat het hierna voor eens en voor altijd klaar is tussen ons. En dat gaan we vandaag doen, door middel van de ongemakkelijkste auditie ooit. Dit wordt awkward. Onze grote vriend Stefan de Vries komt dus naar deze studio en hij denkt dat hij een auditie heeft voor een serie. Nou ja, die rol bestaat helemaal niet, die serie bestaat helemaal niet, gaat er ook helemaal nooit komen. Maar we gaan wel allemaal dingen aan hem vragen tijdens de auditie, waar hij volgens mij helemaal geen zin in heeft. Dus dat wordt mooi. Ik doe het niet alleen, ik doe het samen met onder andere Kim, de casting agent, en Mark, de regisseur. Wat voor rol krijgt hij? Dr. Dirk. Stefan gaat dan mee naar de auditieruimte. Dat gaan jullie straks allemaal zien. Ik ga mezelf opsluiten en dan gaan we beginnen als Stefan er is. Oké, vanaf hier kan ik dus meekijken en ik kan ook nog tegen Kim praten. Kan ik een beetje opdracht geven. Stefan best wel hoog in. Dus ik wil alles voorkomen dat hij doorheeft dat ik hier ben. Daarom ben ik hier even onder gaan zitten. Mijn maag. Ik vind het spannend. Team zoals jij, hoe je eruit ziet, is dat... Knappe dokter. Wat dat betreft een team, zeg maar. Hey, wat we willen doen, we willen eens even een paar tekstjes even doen. Even kijken hoe dat gaat, hoe dat valt, hoe dat eruit komt. Dat we gewoon even kunnen zien hoe je niet alleen qua uiterlijk, maar ook qua tekst en spel een beetje daarin zit. Michael, kun jij dan de camera aan doen? Ja. De camera aanstaat. Klaar. Ik heb hier een klein tekstje. Lees maar even rustig door. Kijk, we zitten erover na te denken om dokter Dirk in het West-Fries te laten spreken. Dat is een beetje boers uit Noord-Holland. Ik kan dat ook niet. Ik ga ervan uit dat Stefan het ook niet kan. Dus het is de bedoeling dat hij deze teksten gaat voorlezen. Maar ja, ik versta niet eens wat erop staat. Dus dat wordt mooi. Oké, okay. Ik heb het West-Fries. Ja, een beetje Noord-Hollands achter. Dat is een beetje Alkmaar. Een beetje boers accent of zo. Ja, een beetje in die richting. Oké. Beetje plat. Ja. Nou, ik kom het even wijken, dus dat ja, kijk. Probeer de zinnen gewoon een beetje in beleving even gewoon uit te spreken. Je mag naar mij kijken, je mag naar de camera kijken wat je. Hij vindt het echt niet leuk. Goedemorgen Hans. Hoe is het erbij? Een beetje dat? Heel goed, ja, ga door. Vertel eens, waar heb je last van? Trek eens voor mij uit. Probeer een beetje dat pad erin te... Oh ja. Ja, nee, maakt niet uit. Probeer aan. Ja. Dat is weer wat aardig dan groepenboost. Ja, kijk, nou ga je dat... Dat is makkelijker, hè? Dan gaat het accent wat makkelijker. Oké. Zo Hans, dat is weer wat aardig dan groepenboost. Met dat waar je gaat aan je voeten denken. Dat is toch wel heel warm. Je zult wel back-up zijn. Doe je schoenen weer? Ja. Dank je. Wil je deze ook proberen? Laat die maar even proberen. Ja. Hij is nu wel aan het rondkijken of er geen camera's hangen volgens mij. Dus hopelijk hebben we het goed verstopt. Zou je met deze 7 woorden een klein verhaaltje kunnen maken? Dan met die woorden erin? Dan moet je dus op die manier zeggen wie erachter staat. Ja, lief. Ja, precies. Ja. Nou, je zal ermee aanwezen. Daar is het mij, heb ik ook
Die laat ze maar dingen. Die leert ze maar dingen. Ja, ik weet niet echt zo goed. Hij probeert het wel echt. Ik heb er wel respect voor. Oké, zullen we maar gewoon doorgaan? Ja. Ja? Zeg jij, je hebt toch ook een hit? Klopt dat? Wat? Een muziek? Muziek? Met Smartphone. Ja, toch? Ja. Zing je, ja? Nee. Wel. Nee, ik ga het niet zingen. Zo, ik wist het niet. Kan je stukken zingen? Nee, joh, ik ga niet zingen. Nee, serieus, want we zitten erover na te denken om hier en daar eens een keer muziek te gebruiken, zeg maar. Hij zou natuurlijk super gaaf zijn. Als dokter die ook nog eens kan zingen. Gewoon, toch? Ja. Ja, ik ga je niet zeggen. Dat is heel ongemakkelijk. Ja? Ja, dat is voor mij. Als je wil dokter gaat zingen, dan wordt het lastig. Denk ik. Ja, maar je hebt de carnavalsnummer, dan zing je toch niet? Kom, ga zingen. Nou ja. Maar is het altijd nou mooi? Dat is wel grappig. Maar kan je een stukje van je carnavalsnummer? Hoe heet het nummer? Potentie. Oh ja, potentie. Als hij het echt niet wil, dan zeg je, oké, misschien halen we dan het muziekstuk weg. Nou, weet je, als je het niet wil, dan hoeft het ook niet, hè. Dan laat maar heel. Is goed. Door. Ja? Ja. Geef die briefje maar, of een beetje mee. Ja, geef het. Zo jammer, ik had zo gehoopt dat hij ging zingen. Even een liedje zingen. Je bent begonnen als model? Ja, nou ja, ik heb het wel gedaan. Maar doen jullie niet meer? Nee, dat is ook niet voor mij. Nee? Nee, ik ben meer van de filmpjes maken. Ik kan me zo voorstellen dat er in de serie ook regelmatig scènes zijn die met de dames uit het dorp misschien wat de erotische kant op. Heb je daar problemen mee? Om het zo'n shirt in die serie te staan? Ja, en om bijvoorbeeld met iemand te zoenen? Nee, niet per se. Oké, nou dat is goed om te weten. Kun je shirts uittrekken? Het is natuurlijk wel lekker ook als hij zich een beetje kwetsbaar gaat voelen. Dus vraag jij op een gegeven moment. Kun je niet even je shirt uitdoen? Ze vinden hem wel een aantrekkelijke jonge man, want dat ben je ook, Stefan. Dus gewoon kijken of hij zijn shirt uittrekt. Kun je shirts uittrekken? Ja. Nu? Ja. Zat er wel fijn mee. Ik vind het geweldig. Kijk, wat een lekker ding. Kijk, dokter Dirk. Ja. Dat wel. Ja, toch? Ja. Oké, mag ik meer aandoen hoor. Ik heb een verkeerde casting voor modellen. Ja. Je hebt wel een goed lichaam, Stefan. Laten we eerlijk zijn. Ik kan mijn bierbuik nog wat van leren. Heb je een kleine scène spelen? Ja. Ik wil langer nog even zien, hè, Bas? Michael. Zou je misschien even wat meespelen? Ja? Oké. Okay. Ja, even als dat even iemand kan even iemand spreken. Komt de patiënt bij jou en gewoon even een gesprekje van goh, wat is er aan de hand, hoe gaat het? En improvisatie, gewoon even zelf. Je hebt last van je. Ja? Kom op. Dat is goed ook aan het denken. Ja? Het is zover. Michael, de techneut, doet mee. Michael, je kan eigenlijk helemaal niet acteren. Je loopt de kut, is onhandig. Op een gegeven moment doe jij je schoen uit. Nu stinkt het nog niet, maar daar gaan we verandering in brengen. Want dit is vissaus en daar word je echt niet vrolijk van. Dus dit gieten we rustig in het schoentje. En die mag jij dan weer aantrekken. Andere doen we straks ook. Ah, dit is niet... Dit meurt, jongen. Jezus. Nou ja, en uiteindelijk vragen we dus of Stefan ook zijn voet wil vasthouden. Het wordt allemaal verschrikkelijk. Gadverdamme, hé. Er komt er iemand bij, dat is Michael. Dat is een beetje de technische man en die moet dus mee acteren, maar dat kan hij helemaal niet. Ik moet natuurlijk wel strompelend binnenkomen natuurlijk. Ja, je hebt het in. Ja, je hebt wel schiet in. Dat is klopt. Ja, dat zie ik meteen. Ja. En waar heb je dan last? Goh ja, dat is echt helemaal blauw hier, dus ik kan daar voor staan. Oké, en wat voor pijn voel je dan? Goh, echt stekend. Oké, ja. Ja, zeker. Vraag of hij even zijn onderzoek doet, even je schoenen uit doet, even naar kijken. Ja, dat is goed. Ja, even observeren, even kijken, even voelen, even
Ja, dat is wel bijna uit. Ja. Pak me vast, hè? Pak me vast. Nee, dat wordt zo. Oh, oké. Ik weet dat het misschien toch iets met een linker heeft. Nee, dat maakt niet. Maak niet uit. Hij maakt vrij. Ja. Hij wil zijn voet niet vastpakken. Ik wil nog graag zitten in de voet. Het is net het echte. Ik heb nu wel iemand als een scène. Kijk, maak. Nee, dat is niet nodig. Ik wil nog even een andere scène proberen. Vraag even Stefan, wat denk je van de rol? Heb je er zin in? Zou je het leuk lijken? Maar als je zo een beetje bezig bent, wat, heb je zin in zo'n rol? Zie je het een beetje zitten? Nou, zeggen ze dit helemaal op mijn buik geschreven? Ik heb het accent ook heel goed. Ja, maar dan kun je leren zoiets, hè? Ja, ik kan het leren. Kun je andere accenten dan? Ben je bekend met ze? Nee, ik word Bram en Sjaal lachen ook altijd als ik mijn Brabant word voor weer. Dus dat is een ding voor mij. Hij heeft daar geen zin in. Ik wil nog even een andere scène even zien. Jij komt binnen. En jij was iemand. Ja, het was een vieze woord dan. Ja, kijk maar. Mag ik zo? Nee, maar gewoon even de doos. Oké. Ja. Goed. Echt geen zin. Ja, probeer het accent er een beetje in te houden. Over de kont. Ja, over de kont. Kan nog gebeuren. Ja, dag. Ja, ik heb samen met je last van mijn kont. Ja, last van je kont. Nou, laat Nu wordt het heel kut, want het is natuurlijk al ongemakkelijk. Hè? Je moet allemaal rare dingen doen. Dan opeens je tegenspeler, die eigenlijk helemaal niet je tegenspeler is, maar gewoon een random guy, genaamd Michael, die laat lichaamsdelen van zichzelf zien waar je niet vrolijk van wordt. Met andere woorden, Michael gaat uit de kleren. Ik ben benieuwd of Stefan in paniek raakt. Last van mijn kont. Ja, last van je kont. Nou, laat maar zien. Ja? Laat maar zien. Ja, dat is goed zo. Moest je normaal zien? Ja. Doorspelen. Doe maar. Misschien alleen je broek, hè? Ja. Aanbijden. Kom, blijf serieus. Hè? Probeer vast te houden. Hey, alles. Doe maar alles naar beneden. Maar alles gewoon, dan wordt echt, dat is ook wel fijn. Ja, dat zie je ook wel uit. Wat zou je nu zeggen, Stefan? Gewoon Ja, kom op, even probeer hem even op te pakken. Dat is wel bijzonder auditie, dit zo. Dit is hoe het straks ook op de scène gaat, hè? Ja, joh. Nou ja, je hoeft het niet aan te zitten, hè, maar ja, gewoon kijken. Nee, maar gewoon... Je moet toch door? Kom, je wilt toch acteren? Ik denk dat dat deze rol niks voor mij is. Hoezo niet? Nou, dat is waar. Het is niet echt mijn ding. Nee? Maar je wist toch dat het de rol van de dokter was? Je hebt toch aangemeld voor de auditie? Ja, klopt. Maar ik ben geen echte dokter, wat dat betreft. Maar ik ben ook niet echt een acteur natuurlijk, dus... Nee, maar toch gekomen hier, toch? Ben je toch wel een thuisland om te acteren, of niet? Ja, ik vind het wel leuk op zich. Maar dit is niet echt mijn ding, dus... Oké. Ja, dat vind ik wel een beetje jammer. Ja, dat is wel jammer. Ja. Ja, dat is wel jammer. Misschien kan ik nog iets anders aanvragen. Ja, ik heb hier een röntgenfoto van... Oh, kut! Nou, hoe zag het eruit? Ja, het zag er goed uit. Ja. Jezus, wat een meur hier! Ik rook ook een beetje wat zelf. Wat stinkt het hier, gast? Ik vond het zo jammer dat je niet ging zingen. Ja, maar ik dacht ook echt, stel ik word nu geprankt, dan ga ik gewoon niet zingen. Ik dacht niet van, dit is sowieso een prank. Dat zou nog kunnen. Ja. De prankshow gaat door. Wie moet ik volgende week pranken? Laat het hieronder weten in de reacties. Tot volgende week.